Introducing a taste of struggle. Ja, nog eens. Aan mijn linkerzijde hebben we Emma. En mijn rechterzijde. Goedemorgen. Ze hebben elkaar op een zeer bijzondere manier ontmoet. Sophia, mijn mama gewoon. Doorgespeeld aan een vriendin. Geef me jouw telefoonnummer eens. En, voilà. En dit is waar ze zelf graag naar luisteren. Disney Child sowieso. Ik ben opgegroeid met Parliament, Funkadelic. Sowieso Bach. James Blake moet ik ook wat eens te vermelden. No, als je zou moeten omschrijven hoe A Taste of Struggle precies klinkt, zo. Stilte. Ik denk als een zee of zo, als oceaan. Eb en vloed. Sommige plekken zijn vuil en andere plekken zijn proper. Dat allemaal samen zorgt voor een intrigerend resultaat en dat heeft ook de godfather van de dubstep, DJ Mala, geworden. What I love about Taste of Struggle is the realness. Ze deden onder andere al het voorprogramma van Tricky en SX. Maar ze hebben nog grote plannen voor de toekomst. Toch, hè? Altijd. Als je zelf al goed voelt door de dingen dat je doet, then it's all good. Because if you're faking it, it's all gone. Ze hebben wijze woorden. Ze hebben binnenkort een tweede plaat en je moet ze gewoon absoluut checken. A Taste of Struggle. You can do this so long. You know you can get it. No matter the cost, you can win it. Just cash the winner. Didn't look back, told him she'd go back on track. And the feeling's just great. Keep it on for the time being. Studio, keep it on for the time being.